De leesclub zit klaar. Welkom alliëren. Voor u sluit het boek Als gong der een oor. Het naaste boek van Leo Popma. Het gaat over een man en een vrouw die elkaar een week lang sjuggen in een laanhuis in de duinen aan de Franse kust. En ze hebben beide een verlien dat angst behindert om echt bij elkaar te komen. Er binnen Boileau en die weten van alles over het verlien. En vooral van die vrouw en van het huis en van een zoon en van een man die het verdronk daar aan de kust. Dat is zo ongeveer het verhaal, hè? Ja. Heel kwaad zijn. Een boek is natuurlijk altijd over volle meer als over het verhaal. Wat dacht je hem toen je dit boek bij de post kreeg? Het zei op het eerste gezicht hoe het eruit ziet en je leest dan de flap natuurlijk. Ik dacht een mooi dik boek. Er moet nou even wat gebeuren. 14 dagen, 3 weken. De eerste 4 regels zie ik lezen. Ik denk, wat is dit? Toen moest ik het 3 keer lezen. En toen zie ik pas in het boek. Ik weet hoe moeilijk even. Moeilijk om erin te komen. Ja, ik kon heel moeilijk in dit boek komen. Ja? Ja, Is dat ik iets? Ja, nee, ik ben met het boek begonnen. Ik dacht, nou, dit valt wel mooi, want het leest eigenlijk als een pocket, zeg maar. Ja. En ik ben steeds, dan denk ik, nou heb ik het. Ja. En dan weer ik het weer kwijt. En dan dacht ik, nou, dan lezen, dan heb ik het weer. En ik weer constant kwijt tot het eind daar. En waar leidt dat dan hoor? Nou, dat het me net echt helemaal pakte, denk ik. Taalgebruik, ik word. Ja, ik vond taalgebroekjes toch heel mooi. Het is wel heel vernuftig. Ik denk dat het de opbouw van het verhaal is. Het gaat vanuit het verliezen, springt het weer in het heden. Hij gaat van de ene persoon, switcht er heel rap naar de andere persoon. Hè. Op het ene moment zit je in het verhaal van Johan en dan staat Niek in één keer weer wat. En dan denk ik van, nou dan moet ik inderdaad weer naar het begin van de pagina en dan lees ik dat. Dan lees ik het nog een keer. Oh ja, dit is die orenjongen die nou wat zaait. Hè, staat. Ja. En dat maakt het dat je steeds in de waarheid zit. Herkent dat ik? Ja, ik dacht, ik ben wat te jong voor dit boek. Ja, ik vond het, ik denk, van mij vindt dus hij het wel leuk. Maar hey, je bent een beetje ouder dan mij. Ja, Nou, En volgens mij, hadden hij hem, nou dat vind ik dus wel grappig om te jij dat je hem dus ik wel hier. Want ik op een gegeven moment, hè, met dat boordje, dat verhaal dat ze, hè, dan gebeurt er wat, denk ik, oh, nou leuk, spannend stukje. Nou, dat voel ik, En toen zak het weer wat oud. Ja. Maar een heel middenstuk, denk ik van, nou inderdaad, dat je net echt het dan ook wel verskropen kennen van... het duurde ja, dan ben je er nog helemaal wel. Het duurde wat het 100 pagina's voordat ik Ja. echt dacht van nou Ja, dat begin ik het wat te snappen. Ja. Dan komen de lijntjes een beetje bij Wel, elkaar van de soort personages. lijnen, hè? Ja. Hij weeft een soort een tapijtje van al je verhalen in elkaar. Maar is dat dan net een interessant gegeven? Ik vond dat het uiteindelijke verhaal wordt versoop in de verhalen eromheen. Volgens mij is de man, de schroever, te bord met de taal bezig en net met het verhaal. Ik bedoel, die man die zal, weet ik hoeveel verstaan heeft van de Friese taal. Ja? En van poëzie. Maar van een knap verhaal schroeven, show ik in dit boek net. Ik vind het heel nieuwsgierig wat je hem erover zegt. En ik krijg pas een beetje beet. Maar het laatste commentaar van Ian van Jem. Giet het boek misschien ook over die taal? En het taalgebruik van hem is natuurlijk uniek, hè? Ik had Hij het is- boek lezen en ik had aan de kantlijn en ik had wel lezen. En toen werd het mooi. Toen werd het boek vol, ik had 2 keer lezen. Nou, ik heb het En toen werd het heel boek veel hartstikke lezen. mooi. Toen werd het volle mooi. Het boek. Ja. Ja, nou ja, misschien moet je dat dan inderdaad nog een keer lezen, dat je het dan beter begrijpen en mooier vinden. Maar ben wij dan, ik lui je lezers? Nou, ik denk, we hebben oren. Toen zei ze, we gaan voor de snelheid van de media, maar we zijn ook van de snelheid van de boeken en van televisiefilms. Er moet actie, James Bond, hupse flups. Een boek is net voor het gemak. Een boek is om, krijgt als een gedicht, want daar begon het mij. Een gedicht is ook net voor het gemak. In een gedicht moest je ook ingraven. Je moest lezen en nog een keer lezen voordat je begrijpt wat die dichter woer. Ja, en dan had mij een roman het ongemak dat het verdikkie ik nog eens een keer 260 zinnen is. Dus dan moest wel 10 keer volle. Dus er zit ook een hele psychologische lijn in het boek over het ontdekken van jezelf. Hè? Waar gaan wij komen, over taal aanleren en daarmee misschien wel je identiteit kwijtraken en daarna steeds weer op zoek gaan. Net wel waarom vinden. Maar wat zij dan op een gegeven moment doet, zij hebben elkaar in het verliezen, zij elkaar ontmoet en zij hebben wat met elkaar gaan.
En toen dat de eerste keer plak vond, toen weer dat voor haar als kwam ze thuis. Hè? Toen kon ze haar eigen taal weer spreken en toen daar ontleende zij een stukje identiteit aan. En dan is er geen actie van gevaar of geen spanning van dat iemand in levensgevaar is, maar wel dat er hier van alles gebeurt. En dat speelt het hier heel erg in dit boek, vind ik. Ja. En boeit hij dat dan, wat hij daarover schreeuwt? Ja, want ik vind dat wel heel interessant. Van hoe komt de meest dat ding en waarom denkt er samen, waar komt het waai? Uiteindelijk gaat het daarom. Of heb ik het daarover hebben willen. Wat doet taal met mensen? En hoe verbindt ze dat? Maar hoe kunnen mensen ontwortelen rijtje van haar taal? En hij schreeuwt ook gedichten. Vind je hem dat, waarom, in zijn stijl, dat dichterlijke? Dat is wat ik net het eerste hoofdstuk voor het zei. Ik zei, dit is een poëet. Ja. En toen ik hem helemaal net opzocht op internet, ja? Dus toen zei ik, Anneke, zie je die man eens op. En nou ja, het verbaasde me niks. Nee. Nou, en dat er daar dus ik zijn meeste prijzen mee won had. Want die man is taalkundig en wel fenomenaal. Dat loopt grif. Nou, het stiet jij als lezer in het paard. Het stiet mij als lezer in het paar. Ik vind het, op die manier zat hij dat schreeuwt. Dat ken in poëzie, ken het heel mooi. Maar in zijn verhaal, dat taalgebruik stiet dan vies te vier van het dagelijkse, van de gewone mensen nou. Het nieuwsgierige is dat ik net in het Fries opgegroeid ben. Ik ben van mijn 12e en mijn 20e heb ik boeten de provincie wennen. Hij spreekt een mooie taal, dat jerk wel vaker. Maar dat is omdat het een onleerde taal is. Vaak bedoelen mensen er ik mij, ja, het is uw staal, het is wel mooi, maar het is uw staal net. En dat vind ik eigenlijk wel altijd een heel zwier oordeel. Hoe is het eind? Het komt natuurlijk al je wel bij elkaar, maar er zijn nog wel vragen die net beantwoord worden. Nou ja, dan kan je er zelf voor nadenken. Ja. Hè, zelf wat van verzinnen. Nou ja, dat vind ik dan ook wel weer het mooie aan zo'n boek. Hè? Dat het net alle keer uitkoud worden en dat wij als domme mensen nog een keer jaren moeten hoe het ziet. Maar dat er inderdaad een iep en eind bloot en dat is zijn eigen verhaal of verder denken geest. Dat vind ik dus wel heel mooi. Dat moet hij vooral net verlitten. De iep en eind, we zelf, ik verder naar denken gaan, ja. Want ik kan nou dingen jet en dat is mij sabot net, bij mij net sabot te plek komen als het een keer nou van horen jet. En dus dan wil ik daar nog even zien hoe dat dan of lezen hoe dat dan eigenlijk skrek ziet. Zullen we het daarmee afsluiten? Lezers? Ja.